Goedenavond, het is zaterdag 21 november en dit is Zeeland Nu met een overzicht van het nieuws van vandaag. In Goes werd vanmiddag gedemonstreerd tegen de coronamaatregelen. De zogenoemde Vrijheidsmars is georganiseerd door Zeeland in Opstand. Ongeveer rond de 150 mensen zijn aanwezig die meelopen tijdens de mars. Wie ook veel aanwezig is, dat is de politie. Waarom deze mars? Omdat wij denken dat de maatregelen niet opwegen tegen de kwaal, zeg maar. We hebben zoveel mensen die met kanker thuis zitten, die niet worden geholpen. Schrijnende gevallen, bejaarden die alleen moeten sterven. En wij denken gewoon dat je gezonde mensen niet opsluit, maar dat je ongezonde mensen moet afzonderen om de rest te beschermen. Naast de demonstranten trok de mars ook nogal wat nieuwsgierige Goesenaren. 40 man en mij hoor ik, 6 politiepaarden. Nou echt. Waarom vindt u het zo waardeloos? Nou, je moet toch een beetje meegaan met de tijd ook. Dat doen ze niet voor niks allemaal voor die coronavirus. Het slaat daar eigenlijk nergens op, vind ik. Want wij moeten gewoon ons netjes aan de regels houden, vind ik. En als we dat allemaal zullen doen, dan zijn we eerder van de corona af, denk ik. Eén persoon is gearresteerd. De 43-jarige man uit Middelburg is aangehouden wegens het brengen van de Hitlergroet. Vervoerder Connection zet vanaf dit weekend op sommige lijnen kleinere busjes in. Ze rijden wel de normale lijndienst. Het gaat om een proef die duurt tot en met 20 februari. Connection doet dit om kosten te besparen. Door de coronacrisis reizen er veel minder mensen met de bus. Vanaf maart hadden we een ontzettende terugval naar maar 9%. Gelukkig zijn we in de afgelopen maanden weer opgekrabbeld naar rond de 60%, 61%. Waarbij de ervaring wel is als Mark Rutte aan het spreken is en er worden wat maatregelen afgekondigd, dan dondert het meteen weer in. Maar we zitten tot afgelopen week op 61%. Voor de ritten gebruikt Connection binnenkort de buurtbusjes. Die worden nu nog aangepast en daarom zijn deze busjes tijdelijk ingezet. We hebben de buurtverenigingen waar de buurtbussen eigenlijk alleen door de week rijden en die in het weekend stilstaan. En toen dachten wij, nou laten we dat nou eens proberen, dat wij ook niet de kritiek krijgen terecht van god, we zien alleen maar warme lucht verplaatst worden, er zitten geen reizigers in. Laten we dat nou eens proberen met onze collega's om te kijken of we die kleinere bussen dan kunnen inzetten in de weekenden. Het zou best eens kunnen dat de kleinere busjes ook na 20 februari, het einde van de proefperiode, worden ingezet. Ik denk dat het ook een beetje afhangt hoe snel het vaccin begin van het jaar op de markt gebracht wordt, dat mensen er gebruik van maken en dat we weer terug kunnen gaan naar anders. Maar mocht dat niet zo zijn, dan acht ik de kans wel aannemelijk dat we moeten zeggen, nou, dan zou ik dat graag doorzetten. In Zeeland zijn in het afgelopen etmaal 72 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd door het RIVM. Dat is ruim 2 keer zoveel als de 35 van gisteren. Maar dat aantal is mogelijk door een storing bij de GGD's lager dan in werkelijkheid. De meeste nieuwe besmettingen werden in Tolen geregistreerd, gevolgd door Terneuzen en Sluis. De afgelopen 24 uur kwamen er geen nieuwe ziekenhuisopnames of overlijdens door het coronavirus bij. Geluidloos rijden ze door de straat. De nieuwe elektrische scooters van PostNL. De organisatie stapt over op een milieuvriendelijke manier van post bezorgen en bespaart daarmee jaarlijks op landelijk niveau net zoveel CO2-uitstoot als 82 huishoudens. Esther van der Klooster is een van de 24 postbezorgers in Zeeland die als eerste op het nieuwe apparaat mag rijden. En ze merkt dat hij zeer weerbestendig is. Ik heb met de benzinescooter, met deze harde wind, ook net als vandaag, heb ik echt wel meerdere malen toch wel richting berm gezeten of zelfs in de berm. En met deze heb je wel last van de wind, maar hij blijft gewoon een stuk stabieler staan. En je zit niet meer zo snel meer in de berm. Postbezorgers kunnen ook meer post meenemen, waardoor ze niet steeds terug hoeven naar het depot en dus sneller klaar zijn. Het streven van het bedrijf is om half 2021 alle benzinescooters vervangen te hebben voor de elektrische driewielscooters. Ondanks een lange periode zonder voetbalwedstrijden proberen Zeeuwse verenigingen binding te houden met hun leden.
Beverlanders in Kamperland doet dat met een actie waarbij je een waardebon van een lokaal restaurant kan winnen als je een filmpje met een truc opstuurt. We vinden het belangrijk om als voetbalclub niet alleen een sportvereniging te zijn, maar ook om het wat sociale op het dorp hier goed in acht te nemen. En daarmee willen we zoveel mogelijk publiek erbij betrekken. Dus onze jeugdleden, wat ouderen, iedereen mag meedoen. De band met de sponsoren, met de ondernemers hier. De aftrap van de actie werd gegeven door Almere City-verdediger en oud-lid Levi Bouwense. Hij geeft een voorbeeld dat iedereen vervolgens na kan doen. Ik ben niet echt een trucendoos, dus ik heb even goed mijn best moeten doen, maar ik hoop dat dit wat leuks is. Pak de bal voor bij je voet, je duwt hem naar achter en je begint dus eigenlijk scharen achteruit te maken. Voorlopig gaat de vereniging nog even door met de acties, want de reacties bij de lokale ondernemers zijn erg positief. Die vonden het een leuke actie en daarmee hopen we ook dat de mensen die de actie winnen nu toch lekker een afhaalmaaltijd kunnen afhalen bijvoorbeeld. Of wellicht volgend jaar weer wat leuks kunnen besteden. Een grijze dag vandaag met verspreid ook wat lichte regen en nog een stevige wind. Dat maakt het allemaal toch wel waterkoud met die windkracht 3 tot 6 met weinig of geen zon. Maar er waren lange droge perioden bij 10 tot 12 graden vanmiddag. Morgen is er wat minder wind, maar vannacht passeert er wel een zwak front met vrijwel overal enige regen of motregen. Er kan vannacht een paar millimeter regen vallen. En de temperatuur blijft hoog met minima van 8 tot 10 graden. En morgen eilt het nog een beetje na met verspreid wat regen en dan vooral in Zeeuws-Vlaanderen in de ochtend. Voor de rest komt er morgen een beetje zon bij en er is wat minder wind. Het weer is morgenmiddag dan ook vriendelijker dan vandaag. Maxima morgenmiddag 11 à 12 graden, dus netto is het ook wat zachter. En hoe gaat het dan volgende week verder? Wel, het wordt meest droog, want een hoge drukgebied komt naar Noord-Frankrijk en later naar Duitsland. Maandag zou een kleine bui kunnen vallen, maar dinsdag en woensdag zijn droog met meer opklaringen en een matige tot vrij krachtige zuid- tot zuidwestenwind. De temperaturen zijn erbij niet heel hoog, maar zeker ook niet laag, met maxima rond 11 graden. En tot zover het weerbericht en het nieuws van vandaag. Zometeen Zeeland de Week met het belangrijkste nieuws van de afgelopen week op een rij. Heel graag tot straks en anders een fijne avond.